We beginnen met Curaçao, want de schrijfster Elodie Heloïse staat op de longlist van de Libris Literatuurprijs. Dat is een van de meest prestigieuze literaire prijzen in Nederland. Ze staat op een lijst van 18 schrijvers en ze is er zelf heel blij mee. En ze vindt het ook een mooie stap voor Curaçao, dat weer een Curaçaos boek op die manier de eer krijgt die het verdient. Elodie was erg verrast. Erg blij. We spraken haar gistermiddag en u ziet tijdens dit interview ook dat ze nog steeds eigenlijk niet kan geloven dat ze op deze lijst staat. Elodie, op de eerste plaats gefeliciteerd, want we hoorden maandagochtend dat jij op de longlist staat van de Libris Literatuurprijs. Wat was je reactie en had je het überhaupt gedacht dat je daarop kwam te staan? Nee. Nee, ik rolde echt letterlijk uit mijn bed vanmorgen. De uitgever in de knipscheer stuurde me een mailtje en ik maak dat open en ik denk, wat? Ja, amazing. Het is een hele belangrijke literaire prijs in Nederland. Er staan heel veel bekende schrijvers op. Jij bent een van de inzendingen. De jury vindt jouw boek een van de betere boeken. Dus het is eigenlijk heel eerlijk dat je op die lijst staat. Ik ben hier heel dankbaar voor. Ik heb gewenst voor een beetje meer aandacht in Nederland. Deze zag ik niet aankomen. En wat betekent dit voor jouzelf? Voor mijzelf, ja, het is natuurlijk gewoon... Dit is een heel gek vak, je bent altijd alleen bezig. En het is wel heel mooi als dan ineens blijkt, hey, het valt op, of mensen zien het. Want ja... Maar eigenlijk heel eerlijk, Oscar, als ik voor mijzelf, ik denk Curaçao in mij juicht. Curaçao in mij is zo blij dat ik denk van wow, weet je, ja, we hebben talent hier. Ja. Er zijn zoveel mensen die goede, mooie dingen maken. En ik vind dat mooi, dat Curaçao op die lijst staat. En dat vind je belangrijker dan het feit dat er misschien meer exemplaren van je boek verkocht gaan worden? Dat is heel erg leuk en ook heel belangrijk voor de uitgever. Dat is echt zo. Maar wauw, weet je, gewoon tussen mensen. Het zijn helden die ik lees. Ja. Boeken die ik in mijn kast zet om te bestuderen van oké, hoe hebben zij dat plot aangepakt? En ja, maar echt mijn eerste reactie is Curaçao. Blauwe Tomaten, het boek waar het over gaat, is een verhaal over schuld en boete en vergeving. Het speelt zich af op Curaçao. En het is uitgegeven door de Nederlandse uitgeverij In de Knipscheer. De shortlist, de 6 beste boeken volgens Libris Literatuurprijs, wordt op 11 maart in Nederland bekendgemaakt. En we hopen natuurlijk dat Blauwe Tomaten